Les 26. Familieleden. Op ons eiland komt dit onderwerp vaak voor tijdens onze gesprekken, zelfs tijdens de happy hour. In het boek staan de dichtstbijzijnde familieleden. Bijna hetzelfde als in het Nederlands. Het groot verschil zit bij neef en nicht. Wanneer we het hebben over de zoon van uw broer of de zoon van uw zus, dan zeggen we bo sobrino. En de dochter van uw broer of de dochter van uw zus is bo sobrina. Wanneer we het hebben over de zoon van uw oom of de zoon van uw tante, dan zeggen we bo primo. En de dochter van uw oom of de dochter van uw tante is bo prima. De tante van uw moeder of vader is tanta grandi. De oom van uw moeder of vader is tio grandi.